Jongens en meisjes, zit je er klaar voor? En nu de ogen en oren open, want hier is de kinderkroom. Kinderkroom, ja dit is de kinderkroom. Ding en spring die boter om, we zitten op die boxenboom. Ieder week de kinderkroom, vrije blije kinderkroom. De kinderkroom is voor... Hallo, ik ben Pien en wij zijn van basisschool de Kwergoed Neer. En wij hebben het kinderrollenlaas gewonnen. Je bent Polyzena volgens mij nog niet. Volgens mij stond hij nog in Strandbrooi. Kijk zelf maar. 1, 2 in de moot, anders wordt de meester kwaad. Hé, wat gebeurt er achteraan? Halt! Jongens en meisjes, we zien hier vandaag bij het 9e keer OLS en dit jaar is het in Strandbrooi. Er zijn 19 scholen die dit jaar meedoen. Hey, en achter mij stond er volgens mij al klaar. We gaan dadelijk eerst naar de optocht kijken en daarna gaan we nog meer kijken wat er nog allemaal te doen is. Gaat je mee? Ja! Kom dan! Hier kunt het spekgoedbezel en voorop geen het ummeke. De koning en koningin die Stijn Jansen en Lieke Gerard. En dan komen ze hier mossen en skieken. Wat een schoenpaar, wat een kleurtjes hebben ze aan. Geweldig, kijk eens wat origineel. Een koning met een geel pak aan. Nou, kijk eens wat prachtige kostuums. Nou, Lotte, jij maar komen. Ja, dit wordt vet! Hey, flex! En we kunnen heel weer gestopt! Dan zullen we nu al weer gedaan! Wie ver is er een mooi paraat staan? Dat hebben we allemaal zelf gedaan! Wat welke doet koning en koningin? Het kinderlaatste bij ons gewin! Hey! Een pittige tante, heerlijk. Geweldig, de Montessori school uit Weert. En ze hebben Sen en Emmy, dat zijn de koning en de koningin. Kijk, je beweegt dich heel eventjes corrigeren. Het is niet Emmy, maar Amy. Boah, kijk eens wat ze er prachtig uit zijn. Net een echt koningspaar. Kijk eens, Jeppe. Oh, wat geweldig, hij heeft ook een echte kroon op. Wij zijn de Montessori! En wij zijn de Montessori! Wauw, en ze hebben echt een geweren bezig. Ja, en de Montessori school heeft zich van de goede kant op te kijken. Basisschool de verrekijker uit Elderaan. En moesten eens kijken wat ze er weer prachtig uit zijn. Ja, en die zijn gekozen door Sint Sebastianus uit El. De koningin, dat is Lin. En de koning, dat is Sander Prinsen. Ja, en de commandant is Femke Willems. En moesten eens kijken wat die Femke Mars neemt. Ja, en dan komt het koningspaar hier. Moesten eens kijken. Net een prinses, dat meisje. Maar zijn ook de vogel bezig, die hebben de vogel afgeschoten. We komen van de verre kieken. We komen van de verre kieken. Zijn nu een ervaring rieken. Zijn nu een ervaring rieken. Wat ken je OLS in Rooi? Wat ken je OLS in Rooi? Doen we het allemaal te goed? Doen we het allemaal te goed? Hey! Ja, en die van El die zijn geweldig. Tja, en die doen ook allerlei Belgische schutterieën aan met. En een van deze schutterieën, dat is de basisschool uit Kinrooi, 3K. En Stef en Maya, dat zijn de koning en de koningin. Wauw, en wat een leuke kleurtjes. Blauw met groen en wit. En moest eens kijken wat een mooie trommels en marketensters. Wauw, ik vind ze er echt heel mooi uitzien hier. Wij zijn de school 3K uit Kinder. Kindvriendelijk, niet meer, niet minder. Prachtig, dat is nu alle wijten. Kinderhooi zult u niet gauw vergeten. Zie dat zie nu allemaal staan. Samen zullen we hierop gaan. En hebben we het een keer daar nog niet binnen. Wat om de zee en Nederland te winnen. Nou, dat huur ik heel graag. Hier is wat ze zeggen. Ze vangen het gewoon alleen al leuk om mee te doen. En ze heeft het umken niet dispersie. Dat vangen ze al een winnaar op zich. Ja, ze komen niet in ieder geval om te winnen. Maar het unneke, dat hebben ze nog lang niet binnen. Ja, en hier komen die uit Serum, de ijzels uit Serum. En die zijn gekozen door Sint Sebastianus. Ja, 40 kinderen hebben metgedaan. En de naam van de koning is Cas en de naam van de koningin Kiona. En de commandant is Joep. En ook zij hebben er wel heel veel moeite voor gedaan. Mossen en skieken. Wat zij er ook weer origineel uitzien met hun zwart, met oranje en zilveren pekjes. Jel, jel, jel! Jel, jel, jel! Winnen doen we wel! Winnen doen we wel! Groot of klein! Groot of klein! Wij zijn van de horizon! Wij zijn van de horizon! En dat
Ja, dat is zeker fijn. En in Zeerum er wonen veel ezels, maar dit zijn echt geen ezels. Ja, en hier kijken we naar Sint-Jozef, basisschool Sint-Jozef op het Altweerderhei. En dat zijn de buren van Stamprooi. Ja, en ze hebben een fantastische koning, Sim. En de koningin, dat is Evie. Ik ben benieuwd wat de commandant allemaal te vertellen heeft. Ja, die komt wel eens Tara. Ik vind het wel heel knap dat het een meisje is. Maar wacht, we moeten even luisteren naar de jel, want volgens mij begint de jel al. Zie je blij? Johan Verhooy! Wat is er beleid? Klop in de strijd! 1, 2, 3! Hey! Rechtsom! Wauw, hey, en moest eens kijken wat ze er breed uitzien. Ze hebben echt een soort harnas aan. Er kan niks meer gebeuren. Ja, maar ze hebben de doorslag op hun kop. In plaats van de muts hebben ze de doorslag. Ja, en ik dacht al, uit Stamprooi zal toch ook wel gaat meedoen. En de Chaterie Sint-Antonius die heeft de 1000-boot gecoacht. En dat is een openbare basisschool. Ja, en de koningin heet Stef en Heidi. En de commandant is ook weer een meisje, dat is Jasmina. En moesten eens kijken, die uit Stamprooi hebben heel erg goed hun best gedaan. Ook zij zien er fantastisch uit in een groen met zwart en rode pekjes. En moesten eens kijken, ze hebben allemaal een beetje een eigen cap op. En dan heeft ze een eigen ding weer eraan gedaan. Fantastisch. En moest eens kijken wat een knappe koningin. En de koning, daar zit er een beetje ozelig bij te kijken. Je weet niet wat er moet met zo'n mooie vrouw, Jippe. O! O! L! L! S! S! O! S! De douche poetje knallen! De douche poetje knallen! We huren bij Antonius! We huren bij Antonius! Rotten ons goed zijn! Rotten ons goed zijn! Shutters! Hey! Trommelers! Hey! Willem! Wauw, dat is een leuke jel. Ja, Stamprooi laat zich hier van de goede kant zien, de boetekant. Jongens en meisjes, hoe ik eens weer gevangen heb, Meg, mijn mede-presentatrice van vorig jaar uit Ellicom. Meg, hoe is het? Fantastisch. Heerlijk om hier te zijn vandaag. Ja, we hebben net lekker genoten van de optocht. Wat is jouw indruk? Ik ben ontzettend onder de indruk hoe dat die kinderen weer al zo hun best doen. Fantastisch om te zien. Ja, hartstikke mooi. En België? België natuurlijk. Met 5 deelnemende scholen maken we toch absoluut wel kans, hè? Wat denk jij, België of Nederland? België. Ik denk Nederland. Nou, kijk eens, wat een prachtig koningspaar, hè? Wim ziet je? Stef, En? Heidi. Nou, het lijkt me wel echt de mooiste taak die er is, koningspaar zien. Wat vind je? Ik weet niet. Wie wist ze nou koningspaar? Nou, dan was eerst zitten en dan de vogel afzeten. En dan mocht ze van ander geslacht eens uitkiezen. En dan was ze samen met degene koningspaar. Wauw, en wie vulde dat? Ja, leuk. Ja, dat geloof ik. Hey, en wie moest het doen als koningspaar in de optocht? Deftig. Laat me eens kijken of je deftig kan lopen. Gaan we eens even beoordelen. Nou, volgens mij gaat dat wel goed komen. En deze stoere dame heeft al geschoten. Hoe heet jij? Florence, Van welke school ben jij? Sint-Jozef, Uit? Altijd te Heide. Ja. Hey, en hoe ging het schieten? Ik heb 3 keer geschoten en 3 keer raak. Wauw, wat betekent dat? Eigenlijk heb ik geen idee. Dat zou misschien wel eens kunnen betekenen dat jullie zouden kunnen winnen als de rest het ook goed doet. Ja, dat kan. Natuurlijk, zeg je al. Hoezo natuurlijk? Omdat we de beste zijn. Ja, vertel eens. Wie belangrijk vind je het dat een keer OLS wilt gooien? Ja, super belangrijk, want vandaag zijn er meer dan 1000 kinderen die een super leuke dag hebben. En eigenlijk zou ik willen dat alle scholen in Limburg hier met doen, want het is een dagje feest voor iedereen. En deze meneer is heel serieus bezig, want wat is uw taak? Ik ben optekenaar van deze vereniging. Wacht even, ik moet even punten noteren. Ja, hartstikke belangrijk natuurlijk. Ja. Vertel. Zo hoort het zich. Voor ieder punt wat afgeschoten werd, daar zet ik een P. En voor iedere misser moet ik jammer genoeg een kruisje zetten. Mas eens kijken, wat een concentratie. Ik durf eigenlijk niet te storen, want ze zijn zo geconcentreerd bezig. Dus ik lood ze maar eventjes.
Jongens en meisjes, dit is Tel en ik durf de Tel echt niet te storen, want we waren zo geconcentreerd bezig. Wie ging het? Goed. Ja, vertel eens, wat ging er goed? De concentratie. En toen? 3 jaar. Bam, alle 3? Ja. Super goed, hé. En nou? Want de rest ook gescheten. Ja. Dan moeten er nu nog 2 scheten. Oké, hey, en heb je veel geoefend? Ja. Waar? In het shutterslokaal. Want van welke shutterie helpt u? Sint Sebastianus. En die hebben u goed geholpen? Ja. Ja. En daarom is ze zo goed geschoten? Ja. Spannend nou, hè? Ja. Succes, heet dat de uitslag. Ja, en hier komt weer een school uit België, uit Colil. En die zijn gecoacht door Sint Joris uit Colil. Ja, en de koning, dat is Matthijs. En de koningin, dat is Kai. Hey Jippe, de koningin dat is niet Kai, de koningin is Jana. Kai is de commandant, Jippe, wie kan het dat nou vergeten? Onze groep is van de partij, want we zijn er jaren bij. De optocht is echt lang. Het houdt de mensen in bedwang. De Limburgers strijden tegen elkaar. Intussen brouwen ze de vriendschap klaar. Kinder, OLS is fijn. Tummeke krijgen is een festijn. Hey! Ja, zeker weten. Een goed festijn uit hem gekregen, dat is heel wat inderdaad. Ik ben de jury uit Kouwelil en ik heb ze een dikke 10 gegeven. Ja, en we kijken hier naar de schatkist uit Budel. En die zijn gecoacht door Sint-Nicolaas en Sint-Antonius. 43 kinderen. De koning heet Chino. En de koningin Juna. En de commandant is Johnny en mossen en kijken naar het koningspaas een matchen op eind. Ze hebben ongeveer hetzelfde aan, alleen de koningin in een jurkversie. Het ziet er echt prachtig uit hier. Ja, en Buul, dat ligt eigenlijk in Brabant. Dat ligt vlakbij Zurk. We zien de schatkist en komen uit Buul. We staan hier vandaag met een heel goed gevoel. De schut van Buul die bracht ons tot hier. We trommelen en schieten en hebben veel plezier. Hey, schatkist! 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 En hier komt de Liaan uit Heljedorp. En die zijn gecoacht door Sint Lambertus uit Helje. En ze hebben ook een paard bij zich. Moesten eens even kijken, wat een knol. Ja, fantastisch. En de koning en de koningin heten Timo en Lois. En de commandant is Tieme Jansen. En moest eens kijken, wat een geweldig peertje. Kijk eens heen, Jeppe. Ja, ik ben benieuwd of het paardje ook met begint te doen aan de jel. Ik ga hem nog niet grinniken. Moesten eens even kijken naar die trommels. Die hebben ze helemaal in gort geslagen. Volgens mij heeft Sint Lambertus het flink met haar geoefend. Liaan! Roep de jel! Wees hier van de Liaan en gewoon tegen je na. Want deze is supergoed, het zit in ons heljes bloed. Met Sint Lambertus heen staan brooi, met het urken als een brooi. Paaf! Ho, ho, ho! Jeppe, help! En hier komt de basisschool uit op Oteren. Op Oteren, dat ligt ook in België. En dat is de basisschool de Hingstapsprong. En de koning het Robbe en de koningin het Amelie. Lijkt een beetje op Amalia, Jeppe. Nee, dit is Amelie. Stel je voor dat Amalia Amelie heet. Ja, dan hebben we de andere dag koningin Amelie. Dat klinkt niet. En wat een kleurrijke kleding. Een beetje een soort regenboog. En wat zouden die scholen allemaal zien zonder de begeleiding van de chatterieën? Basisschool Poetre presenteert u de jou. 1, 2, 3. Kleurrijk als een regenboog, springen wij meteen en toch. Op ons vijfde OLS, wensen wij elkaar succes. Hey! Wauw, potverdorie. 5e OLS, Jeppe, huurt ze dat? Ja, en wat zijn ze er kleurig goed? En hier komt basisschool Sint Franciscus uit Loor, dat is bij Weert. Ja, en ze hebben ook een fantastische chatterie. En die zijn door Sint Sebastianus gecoacht. De koning en koningin zien Wessel en Sam en de commandant is Fleur. En moesten eens kijken die koningin. Wat een mooie meid. En moesten eens kijken wat een super mooie jurk. Heel erg koninklijk. We zijn Sint Franciscus uit Loor. We zijn er helemaal voor door. We doen het zeker te goed. En blijven heil op
want ik ging er niks van te merken dat er eigenlijk maar zo weinig zien. Ze hebben het fantastisch gedaan. Ja, en dit is basisschool de Vertel uit Stamprooi. En dat is niet te geloven, maar 75 kinderen doen er aan mee. En in de optocht lopen er 50 met. Ja, en de koning, dat is Nout Klaassen. En de koningin, Jana Schreurs. Ja, Paulien, wem is eigenlijk de commandant? Ja, je hebt de commandant is Isa Hermes. Maar gewoon eens even kijken wie ze eruit zien. En moest eens kijken wat een prachtige krulkensveur op de hoofd. Hé, en wat een kleurencombinatie. Het ziet er echt kei leuk uit. Dat vind ik zeg jeppen. Ja, maar die hebben nog het heel bijzonders. In plaats van trommels hebben ze ook beerdupkes, beerflesdupkes. Wauw. Ook dit ging weer helemaal in koer. Prachtig. Geweldig. Geef ze nog maar eens een flink applaus. Dit is Imme, de commandant. Imme, wat bestig en pittige dame. Van wie heeft ze dat geleerd? Nou, de commando's heb ik geleerd. En schreeuwen me zelf, denk ik. Schreeuwt ze zo ook door de klas? Soms. Oh nee, en tegen die man? Nou, ik schreeuw wel druk. Oei, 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 oei. Hé, maar wie was de commandant? Wie was er over uitgekozen of wie zit er? Je moest een hele stem hebben. Je moest wel durven, je moest wel, zeg maar, goed kennen spreken. En je moest de commando's goed kennen. En dat kost toch allemaal? Ja. Ja, dat heeft ze hartstikke goed gedaan, hé. Succes vandaag. Ja, dankjewel. Hoppa! Ik sta nu langs Noël Lebens. Noël, dit is al het 9e kinderoorles. Wie lang kennen we hier nog mee doorgaan? Nou, zeker nog 2 jaar. Dan hebben we 11 jaar of 11 jaargangen erop zitten. En dan nog eens een keer 11 jaar. Wat mij betreft nog heel lang. Het is heel belangrijk om de jeugd vreug bij het hele shuttersgebeuren te betrekken. Zodat ze het goed met de paplepel ingegeven kregen. Zodat ook het grote mensen-OLS nog heel lang kunt voorbestaan. Dus wat mij betreft heel veel jaren nog. Maar wat ik ook wel leuk vind is niet alleen dat die kleine het geleerd krijgen. Maar dat ook de ouders, de opa's, de oma's, noem maar op. Ja, dat die ook met heel veel hele grote getalen, met heel veel lui hier zijn. Ik denk dat dat heel goed is, die wisselwerking. Nu kijk eens wat een knappe dames heen. Wie ziet je? Lisanne. Kim. Anne. En wie heeft de taak die je hebt? Marketenster. Marketenster, een moeilijke naam. Wat houdt het precies in? De marketenters die verzorgden de schutters. En moet het ook meteen je man zijn, de schutter, of kan het ook gewoon een andere schutter zien? Dit kan ook gewoon andere schutters zien. Wauw, en wat heb je allemaal in een gemeentje? Keers, brood, worst, een met, een sneakplankje en een beker. En heb ze al stiekem gesnoept van die mandje? Nee, dat nog niet, maar we mogen dat straks allemaal uitdelen. Jongens en meisjes, je moet weten dat er honderden vrijwilligers vandaag rondlopen. Maar wat is teamtaak, Sandra? Ik doe bij de kindjes boeten vetsen. De kindjes moeten vetsen vangen met een angel. En dan? Moeten er 5 vangen en dan op een plank leggen. Dat is teamtaak van vandaag? Ja, dat is mijn taak van vandaag. En wat vindt ze ervan? Hartstikke leuk. Ja, wat vindt ze het allerleukste? Dat de kindjes die mogen vangen, één voor één. Wauw, Maartje, het ziet er fantastisch uit. Wie vult er nou als enige in de optocht met een echt paard? Leuk. Ja, wat is er leuk aan? Ik vind het gewoon leuk om met een paard mee te doen. Want wat is die taak in de optocht? Ik mag plek vrijmaken voor het schutterij. Hé, en vertel eens, riet zich echt, in het echt ook paard? Ja. Ja? Wat vind je het allerleukste van paardrijden? Springen. Springen, wauw, maar goed dat we dat niet in de optocht hoeven te doen. Hé, van welke basisschool ben je? Van basisschool de Twister. Oet? Horst. Wauw. Hé, Horst, laat ik eens even huren. Hier is de driehoek uit Bocholt uit Belch. En hoe kijkt er eens, die hebben echt de trommels bij zich, nee, te geluiven. Moest eens kijken, de koning dat is Tristan. En de koningin dat is Sien. Ja jongens en meisjes, en Seppenkolen is de gekoppelde schutterie. We gaan nu eerst luisteren naar de jel. Wij zijn van de Pointerschutterie, daarom zijn we toch zo blij. Kijk maar naar een schick kostuum, ja, het liam dikke duim.
fans achter ons schippen. Fantastisch. Ja, ongelooflijk. Ja, en de driehoek liet zich hier even van de goede kant kijken. Pot voor 3 dubbeltjes die bijltjes, die zijn ook goed. Ja, en kijk eens van het koningspaar wie ze stond. Kijk eens wie deftig dat ze erbij staan. Alsof het echt een getrouwd paar is. Mas! En hier komt basisschool de Zwiek uit Roggel. Ja, en die zijn gekozen door Sint-Petrus en Sint-Paulus uit Roggel. Ja, en 47 kinderen. Moest eens kijken wat een hoop. Ongelooflijk. Dat zien er hartstikke veel. En de koning en de koningin zijn hier Rick en Sanne. En de commandant is Maud. En de kinderjury is Jesse Letjes. Maar we gaan eens even kijken wie ze eruit zien. En het gaat weer allemaal gelijk. En moesten eens kijken wat een leuke kleurtjes. Geel met rood en blauw. Ja, maar je moet stil zijn, want de jel komt eraan. Wij zijn hier nu in Stamprooi. Wij zijn hier nu in Stamprooi. En we doen het water gooi. En we doen het water gooi. Wij geven hier echt nooit op. Wij geven hier echt nooit op. En wij halen hier het op. En wij halen hier het op. Rechts op. Wauw. Ja, die zeggen wel dat ze hier de top halen. Maar of dat zo is, dat weet ik zo net nog niet. Maar die van de Zwiek, die zijn er wel ieder jaar weer bij. Tim, vertel eens, ik ben jury. Ja. Waar moest je allemaal op letten? Op een koningspaar. Of dat koningin een jurk heeft en of dat ze zich plechtig gedragen. Hey, en moest je nog op meer dingen letten? Ja, of dat de koning zilveren op platen heeft. En of dat de koningin een jurk heeft en bloemen en een kroontje. En hier komt basisschool het Kemke uit Sint-Odiljeberg. En ik kan me niet herinneren dat die ooit met hebben gedaan. Maar het ziet er wel fantastisch uit en ze hebben vooral echte trommels bij zich en ook een dikke trom. Wow. Fantastisch. En de koning en de koningin heten Stan en Ketty. En de commandant is Jorik Guns. Ja, en die heeft echt zilver bij zich. Volgens mij is dat van Sint-Sebastianus uit Kerkrooi. Niet te geloven, volgens mij is dat in Staprooi terechtgekomen. Is het nieuwe chatterie? Is het nieuwe chatterie? En dat maakt ons heel erg lief. En dat maakt ons heel erg lief. We kennen het marcheren goed. We kennen het marcheren goed. Dat zit in ons chattersbloed. Dat zit in ons chattersbloed. Roeidag! Hey! Ja, en hier komt basisschool de Kwer uit Neer. Ja, en die zijn gekozen door Sint-Sebastianus en de bussenschutten. En die zijn met 47 man. Ja, en Brian en Pien, dat zijn de koning en de koningin. En hun commandant Sjors, dat is Sjors van Pools. En ook zij zien er wel fantastisch uit. Hey, en kijk eens wat voor een fantastisch kunstwerk daar hebben staan. Ja, dat is Sint-Sebastianus van Blikskes. We hebben geen stress. We hebben geen stress. Daarom willen wij kinderwalla's. Daarom willen wij kinderwalla's. Wat gaat hem keer? Nog neer, nog neer, nog neer. Ja, nog neer. Ja, die van neer, die hebben het geer. En hier staat meester Tjeu Schepers. En Tjeu Schepers zijn uit ieder jaar ontzettend veel werk voor. En hier hebben we basisschool Helibel uit Sint-Huibrechts-Lille. En chatterie uit Welch. Ze zijn met 24 kinderen. En de koning, dat is Mitch. En de koningin, dat is Merel. Ja, en de commandant, dat is Jitske. En de gekoppelde schutterie is de koninklijke schutterij Sint-Sebastiaan en Sint-Huibrechts-Lille. De schoolschutterij die het elke wil. Vim, trommen en marcheren doen wij niet op weg. Nog de stapjes eraf en het is een goed fest. En een hele mooie begroeting. Ja, en die zeggen wel dat ze dummetje geer willen hebben, maar dat willen ze alle 20. Want 20 moesten eens kijken, die willen allemaal dat dummetje met naar huis nemen. En hier komt basisschool de Twister uit Horst en ze hebben een echt paard bij zich. Ja, en ze zijn gecoacht door chatterie Sint-Lucia uit Horst. En die zijn met 53 hier naar Stamprooi gekomen. Ja, en de koning Jorn en de koningin Donna en de commandant Cas. En die hebben een fantastisch leuke gel. Geen gel, maar een jel. Wij zijn op 6 van de Twister uit Horst. Wij zijn op 6 van de Twister uit Horst. En we zingen
krant? Ja, die zeggen wel dat ze in de krant komen. Met het ummetje in de hand. Maar daar geloof ik gewoon precies niks van. Daar moet je straks als vinklotte kijken wie je aan het zitten zit. Jongens en meisjes, helaas pindakaas, dit was het alweer. Het was een fantastisch, geweldig 9e keer OLS. Op naar volgend jaar. Hey, wie waren jullie in Stramprooi? Jeppe, ik kwam gewoon niet zien meedoet vanmorgen. Ja, du kwam er zelf ook niet uit zo. Oh, maar Daan, wie was dat wie je terugkwam je neer? Wie ging dat? Ja, heel schoon, want iedereen stond al in de halve allemaal in het de Rio moesten zien. Wauw. Hey, en wie vult ze er tegen? Fantastisch. Ja, heerlijk. Hey, en vertel eens, wie heb je voorbereid? We zijn elke maandagmiddag hebben we geknutseld en 2 keer in de week hebben we gemarcheerd. Super. En wie vaak het eigen basisshow meegedaan? Volgens mij 9 jaar. Verdomme, Jeppe, hier ze dat. Ja, 9 jaar. En nou 9 jaar neemt ik weer. En meester Tjeu eindelijk het ummetje eens een keer met naar neer. En het wordt tijd dat de bussen schutten de grote nummer ook een keer metnemen. Maar helaas, pindakaas zijn we aan het einde van de uitzending gekomen. Echt ten afpolitie. Wie dan mee hier? Daar gaan we. 1, 2, 3. De kinderkrom is verdicht. En daar is toch niks te mijnen daar. Het volgend jaar neem ik dat ummetje gewoon met naar de kinderkromstudio. Zo, oh.